Deze soort is voor mij. Wie ken je het? Dat is bier. Oh, Karel. Dat ken ik. Wel niet veel tekening. Dat werd dat wat boekzaps. Je moet het nog veranderen. Wat kan nou was dat? Kost dat ook het? Ben je het meer? Ik zeg niks. Zeker? Ja, zeker. Moet bekend maken. Ja, ik stang op. Ik wacht af. Ja, dat is stil. Waarom ben je niet vervolgd? Je bent daar. Zoals ik nu opstaan, dan moet ik. Ja, dat zal ik wel opslaan. Ja. Dat is in de Dat pocket. is ook verrassend. Dat is nog niet verteld worden. Nee. Nou, die staat erop. Ik? Ja, Dat woont er niet van mij. zo veel wat stoelen. Nou. Ja, nou, Ja, dat is maar die mensen kan er helemaal niet over gaan. Nee, joh, nee, joh. Ja, dat kan Zit daar, zeg hem nu zetten, joh. Ja, Die kost me helemaal goed. dat Dat is wel 2 of 4 of wel? Ja joh, want op gewacht aan net, nu eigenlijk, ik kan al wat schat gedaan zijn. Ja, ja. Moet je een gezellige avond, joh. Dan doen we ook niet. Oh, was er een beerlet? Nee, die jongen die weet het zo niet. Moet er veel beren over liggen? Oh, alleen maar half liter staan. Oké, uitgaan. Ja, ik wel. Regel, dat is Nou, ja. Officieel driver. Ja, geen proost. Jo. Ik weet niet meer. Wie gaan met papa? Dat weet ik. Wat is het? Ja? Dat is zo 3 uur geleden. Huh? 2 uur geleden. Echt? 2 uur? Ja, maar ik zie zo. Mamblie. Ja. Oh, vanavond niet. Vanavond niet, denk ik. Kom maar hoor. Ja, nou, maak ik me een goed zo. Ja, zie ik heb zo niet spreken of niet? Ja. Ja. Nee! Dat moet ik goed zeggen. Dat is sorry. Jo. Hij heeft er Hoe ziet twee. de geur, hè? 2 keertje. Zie Hij je? heeft er echt twee. Ik heb de keuze mogen maken. Ja. Ja. Genomen. Welke is afgevallen dan? Ja. Oké, we gaan maar mee, ja. Dan we gaan. Min vuurtjes, een paar vingers in het doem, zit de ganse vast lang in na de proem. Ja, dat wäre mogelijk, maar. Vandaag wel, dan. Ja. Mooi dit. Ja, zie jij, ja. Maar dat niet Nee, bekend. dat is zelf bedacht. Ja, ga zelf bedacht. En vandaag zeg ik in de strooint, vandaag maak ik een boontje. Cool. Ja. Dus ja, de eerste liep me ja, van de beerkoning 8 stuk. Ja, doe eens maar. Want ja, Oh, ja, ja. ik heb daar van 30 ook gescheurd daar. Ja, maar de eerste is beter. Ja, dat vind ik ook. Ik heb zo dat ik op de piepje dat zitten. Piep, piep. Van harte proficiat, stel je eens even voor. Ja, ik ben Jaap Pitters. Ja, 21 jaar. Loonwerker van beroep. Dus ja, blij om beerkundig te werden. Daar heb ik jaren op gewacht. Hele eer nu. Ja, dat moet ik eigenlijk vragen. Dus. Ja, en wie lang van tevoren is het? En was het moeilijk om het geheim te houden? Ja, 2 weken van tevoren hebben ze het band me gebeld, die van ik via. Ja, ik heb het vanavond pas tegen een paar man verteld. Ze waren ja, begin schrokken ze wel, maar ja, ze vonden het nu wel leuk. Ja, is chic om te horen. En heb ze ook een spreuk? Ja, ik heb zeker een spreuk. Ik heb wel een paar jaar vandaag de dag aangezien dat ik ja, op beerkundig wil werden, dus voor deze mijn spreuk. En een paar vingers in het doen, dan zit de ganse vastlijn in de na te proeven. Zo, dat was het af. Zo. Even het nummer af en dan Wie staat dit met de zenuwen? Wel hoog, ja, hoog gespannen. laat de deur toe, Timmy. Heb ze er wel zin in? Jazeker. Maak er een groot feest van vanavond. En hoe lang heb ze al moeten wachten? Veel beerkunning te weren? Ja, een jaar of 8. Wacht voor de spreuk.
Dat is nu één keer. Nou ja, maar die sproeituig gedaan binnen wel. Dat is goed. Dat moest nog wel weten toch? Hoi nog. Nog een veerproefje. Ja, waar. Wat is dat? Nee, nou dit nog. Die geeft zich nu aankondigen. Ja, Bjorn. Wacht dan. Buurman! Kalensleider, de beerkoning. En eigenlijk kan ik wel een paar dingen over hem zeggen. Hij is bekend in het dorp. Hij zit heel graag in de beren. Soms gaat de vrouw die een echte beerkoning zich hebben gedaan. Dat zit altijd een filmpje. Hij is een bed voor. Want soms is het over zijn niet. Want dan is het net genoeg. Hij is jeugdprins geweest. En hij wil zijn ganse leven aan het luiden om beerkoning te leren. Hier is nog beerkoning! Blijven! Applausje! Beerkoning Driver! Geweldig jong. En helaas heeft ze goed keizer gemaakt. Ook al best een koning. Het woord is aan dicht. Het woord is aan Beerkoning Driver. Ja, goed op, een lief mensen! Kwakker in de kast en vooral sterrenflikkers! Hoe is kwakkers? Ja, op dit moment heb ik jagen op jagen. Ja, bandit, dat doet hij gezakt met de lezen. Maar ja, gewoon dat was een avond, dat bang. Die 400 euro kreeg wel druk van hem. Dan moet ze sponsorgeld afrekenen hoor. Ja, dat dacht ik. Ook een sproei bedacht hè. Je wilt gewoon een keer huren hè. Wat gaan we doen? Ja of nee? Ja! Ja of nee? Ja! Zullen we doen? Zit ik altijd zo snel niet naar de proem? Hoe cool! Hoe cool! Hoe cool! Ja, die keer pakken is met die ja. Ja, een zon, ik kan gewoon helpen. Een paar vingers in de droom, zit ik altijd zo pas lang niet naar de proem. Hoe cool! Cool! Nog een keer! Natuurlijk hebben we ook aan te drinken van ik, want ik denk dat toen de eerste beerkoning worden, kijk ik even rond de laars al uitdagen dat zijn opkomstnummer afgelopen wordt. Ik ga nog in de laatste, dat heb ik gesponsord. Ja, zoals ik al zei, dat was de eerste dat gelukkig is. En omdat je het toch zo te liegen, namens ons Een lekker lesje weer. Daarom heb ik de halve liter goed vullen, ik werk het op de beurt, hè.
Heel zeker, dan gaan we nog alle typen. Oh, dan zijn we het Beerkundig Driver. Stoepen! Stoepen! En het schoonste is... Beerkundig in de Boegel 2018! Ik heb hier zien maar een beerkuurplag in zitten hebben. En met zo'n kuur. Maar ik heb de dukje fout gereden, jongens. En ik wist niet tenminste een geweldig seizoen, jong. Een geweldige short, vaste wel weer. Het was geprobeerd, maar nog één het verkeerd. Ik zie niet meer, dat maakt me gek. Maar dan ineens kreeg ik een gewoon idee. Ik weet wie ik verschuwen ken. Ik stap even goed en achter ik wil in. Doe ik tegen mijn zin, maar dan hoor ik.